gaan 3 optredens krijgen van de 3 kandidaten die geselecteerd zijn en kans maken op die prachtige prijs. Kotsmisselijk van verlangen, kotsmisselijk van verdriet. Je zou eens moeten weten, maar dat doe je niet. Je zou eens moeten raden, je zou me moeten zien. Als je keek, echt keek, dan zou je wel iets doen, misschien. Hé, kijk jij eens naar jezelf met je lullijke broek. Jij dan met je lullijke harses. Oh, ik haat je. Ja, ik haat jou ook. Ik haat jou nog harder. Ik haat jou het hardst. Bam. En dan knalde de deur dicht. Ja, ik heb geen idee wat er nou echt omgaat in mijn ouders. Ik twijfel zelfs wel of het mijn ouders zijn. Ik heb het laatst aan mijn vader gevraagd. Ben jij wel mijn vader? Nou, wat denk je zelf, zei hij. En hij draaide zich om en dan ging de schapen voeren. O lieve vaders van het Nederlands gezin. Het wordt eens tijd om jullie kritisch te bevragen. En na vanavond zal er niks meer aan ons knagen. Aan ons de dochters en de zonen evenmin. O lieve vaders, is er niet te veel gemist? En is er stiekem niet te veel overgeslagen? Want als je feitelijk gaat kijken naar de dagen waarop je thuis was, was je meer een soort toerist. Mijn moeder die belde me vrijdag ook op en die vroeg, wat ga je vandaag doen? En toen zei ik heb een inwendig onderzoek en toen hing ze op. Weet je, het is blijkbaar een heel moeilijk onderwerp. Nou ja, kijk, dan moet je dus in zo'n stoel met beugels. Dus ik ging zo daarin liggen. Maar ik had geen idee, dus ik ben gewoon met broek en al in die beugels gaan liggen. En toen kwam er dus niet een van die 4 assistentes binnen, maar een dokter, een man. Dus ik schrok me kapot en die zei op zijn heilloos, nou, als je er zo bij gaat leggen, dan denk je niet bij, hè? Dus ik heb me weer uit die stoel gehezen. En dan komt het moment, dat, weet je, dan moet je dus je broek laten zakken naast zo'n dokter. He, dan moet je ja, in zo'n 1T11 verlicht hokje. Weet je, dus ook niet even dat iemand een lappie voorhoudt. Of weet je, dat je even een kleedkamertje in kan. En dus ik stond te klooien met mijn broek. En toen met mijn onderbroek. Dat die zei, ja, die ken ook uit hoor. En dan heb je het stapeltje voor je liggen. En dan heb je dus een sweater aan. Dan niks. En dan sokken. En dan moet je op een of andere vrouw, tenminste dat gevoel heb ik dan, dat je op een of andere vrouwelijke manier nog die stoel in moet zien te kruipen. Dat ik ook het gevoel had om zo, weet je, zo richting die stoel te gaan. En toen gooide ik mezelf zo in die stoel en toen lag ik niet meteen goed. Weet je, dus hij zei, je moet even met je kont kieperen. Toen zijn er mensen die zelf een dokter hebben die nu denken, oh ja, je moet even met je kont kieperen. Dus ik lag heen en weer te trekken met mijn kont. En op een gegeven moment voelde ik zo vlot dat ik goed lag. En toen gebeurde het dat ik dacht, kondig het even aan. Weet je, zeg gewoon we gaan beginnen of zo. Of heb iets van een knop, zo wee wee. Of roep het letterlijk, ik kom eraan, iets. Maar nee, in één keer steekt die dokter vanuit niets 2 vingers erin. In het eerste licht ruikt de nacht uit zin. En de liefde schijnt over dan. Maar het was niet best als je in je nest mooi te slijpen lag en dat niet zag. MUZIEK.
rechte pad. Maar steeds als ze dat zei dat, dan gaf ik er een kat. Ik was geen brave borst meer, dat ik die ben neerschoot. Ik luister naar de treinen. You see, it was a smell of fresh green grass.